Want in hem is het de enige leven wat je kan ontvangen. Was Jesus gekommen? Kom naar Jezus Christus. Was Jesus تكلم نبي بدار نطلعكم أنا ما بحكي لك. الله يفضلك باص الناس دول God heeft je lief. God houdt van je. God houdt van je. Je kan mij slaan. Je kan mij slaan, maar God houdt van je. God houdt van je. God houdt van je. Je kan mij slaan. Maakt niet uit. Maar Jezus zegt, als iemand jou slaat, ik houd van je. Weet je dat? Nou, jij slaat mij, maar ik sla je niet terug. Want Jezus zei, hou van je vijand. Nee, maakt niet uit. Kom naar Jezus, want Jezus leert jou van je vijand te houden. Ik ben niet bang voor de... Maar maakt niet uit. Ik ben voor Christus en Jezus die heeft leven, broers en zussen. Ze kunnen mij slaan, ze kunnen mij vermoorden, maar ik praat de waarheid. Want Jezus is de waarheid.